Ben te kere brano ori, de beker is in zicht. De Belgen hebben 1, 2, 3, 4 bekers gepakt. Ja, ze hebben 1, 2, 3, 4 bekers gepakt. België stampt ze plat als een grote rat, want we zijn niet te stoppen, ja, we zijn niet te stoppen, guys. Denk daarom. We gaan naar huis met die beker op ons kaas, want we zappen 10 meter bier van ons glaas. De Belgen zijn goed, maar er lustert niemand naar me refrein, ja. Want België is goed, Axel, Witsel, Kevin de Bruyne, Eden Hazard en Ten Sweet Devils. We hebben 1, 2, 3, 4 bekers. Ja, we hebben 1, 2, 4 bekers gepakt. België stampen ze plat als een klote rat. We zijn niet te stoppen. We gaan naar huis met de beker. We zuipen 10 meter van ons glas. De Belgen zijn goed, maar er lustig niemand naar mijn refrein. Lukaku bent teken, de bruine origi, de beker komt eraan. België is goed en hebben miljoenen bekers. Denkt hij eraan wie dat we hebben? Als ik ga slapen, dan droom ik heel lekker met de Belgen in het EK. I love the Belgen. Op het EK, ze krijgen een kansje voor het te maken. We zijn goed, daarom maak ik deze repje. Niet al te goed, maar de bel gaan we twinnen. Welke repje is voor haar? Dat ik dat zeg. Klasgenoten kijkt hoe de Belgen gaan winnen. De Belgen worden nooit ingemaakt, maar de Belgen lusteren naar haar. En ze gaan winnen tegen Hongarije met 2-0 of zo. Meerdere goals van De Bruyne en Raja Nainggolan. Ja, dat zeg ik je goed, want deze rap is een beetje goed. Ik wil nog wat verder maken, dag. Als ik in slaap val, droom ik zo lekker met de Belgen in het EK. Ik heb het nogal gezegd, maar de Belgen zijn goed, maar er lustig niemand naar mijn refrein. We gaan naar huis met de beker op ons kap, want we zuiven 10 meter van ons bier gelaas. Oké, mensen, vond je dit goed?